ik leef wel echt mijn droom. Ik mag hem wel even vasthouden tot ik zit. Ik denk best even aan deze kant. Ja, elke keer denk ik na afloop, wat is er gebeurd, jong? Apart, joh. Yes. Ja, en dan gaan we naar Mariette Smit-Hoekstra van de Sharma die ook de maar is op Badroos Nerina. Mijn beste jaar ooit. En ja, ik ga van de ene droom en verbazing eigenlijk naar de andere. Maar ja, genieten toch? Prachtig. Dankjewel jongen, dankjewel. Wat roept lekker jongen, wat roept lekker. Ja, Het is een vertrouwd beeld bij Mariette Smit-Hoekstra. De Amazone krijgt weer een prijs met een huis. De Mildaamse won dit hier meerdere grote wedstrijden in binnen- en buitenland. ja, dankjewel. Hoe groot is die kost van die thuis? Want hoeveel lintjes heeft er intussen? Nou, het is heel ondankbaar bijna, maar ik heb er zoveel, ik zou het niet weten. En de kast is een kist geworden en de kist werd een hele grote doos en dat werden 20 dozen. Ik ben de tel kwijt. Hoe laat begon die andere proef? Deze week riet ze van een prijs die het nog mist. De Grand Prix van Indoor Friesland. Een internationale topwedstrijd in het WTC van Ljouwert. Hoekstra wil maar wat graag winnen. Ja, dit is het mooiste concours van, nou, wat mij betreft van de hele wereld. En voor het thuispubliek. Dus dit is er eentje waar we enorm naar uitkijken. De laatste keer dat een Fries de Grand Prix van Indoor won is meer als 30 jaar. Maar Hoekstra zocht kansen. Het komt ook wel omdat ik nou een paard heb, denk ik, dat het echt het verschil maakt. Dat paard heeft zoveel talent en die is zo voorzichtig en zo'n winnaarsmentaliteit. Dat is ongekend wat hij kan en hoe hij dat ook maar volhoudt. Indoor Friesland is al decennia lang een wichtige wedstrijd. In 2007 ging het evenement failliet en verdween het van de kaart. De laatste jaren pakken leefhouders het stokje weer op. Ze willen dat het hinderrijden in Friesland bestaan blijft. Al is dat wel een uitdaging. De kosten zijn enorm hoog voor zo'n evenement. Als je ergens een manege hebt, dan heb je daar een boom met je zitplakken. Maar wij moeten hier de boom onrukken laten en de tribunes onrukken laten. En dat is echt een enorme kostenpost. We krijgen dit hier toch weer extra onderin van sponsors. Dus ik hoop dat we nou toch een bestendige basis gecreëerd hebben om dit evenement op lange termijn organiseren te blijven. Gefeliciteerd hè? Ja, dankjewel. Best hinder hè? Intussen wint Mariette de vaarwedstrijden van Indoor mooie oermacht. Lekker begin, hè? Hoe wie dit tussen al die meisjes rieden en zo? Is dat ik wennen? Ja, voor dit paard zeker. Dus je merkt ook wel een beetje dat hij het best wel spannend vond. Maar ja, volgens mij gaat hij dit nog vaker meemaken, want een talentje is het. Maar sneun, dan komt het echte werk pas. De grote prijs, de Grand Prix van Indoor. En waar wit is er dan voor het eerst in 30 jaar weer een Frieske winnaar.